Ja. Maar ik heb eigenlijk zo het geld zat. Ik heb echt een wind in de rug vandaag, kijk. Ja, du hebt de wind in de rug. Hè. Maar er zijn ook lui die hebben wind tegen. Zullen we door ons her gaan kijken? Dat is goed, dan komen ze. Ria, wat bussen, hier is Peter, Ria. Ach, daar zit in de tuin, Ria. Oh, Ria, ik ben zo blij dat du bij mij woont en dat ik met dich vrij. Oh, ik ben zo blij, wat nu steeds toe immer aan mijn zie. Ik ben heel zo blij, Ria. Alles is geregeld. Al die spullen zijn verroest. Er steeds ingeschreven hoe je. Nu moet Verlijn nog een beetje aan een wennen, hè? Ja, dat zal nog gaan werken zien om een dikke weg. Ria, voor mij is het ook moeilijk, hoor. Je moet goed weten. Ik heb in mijn leven ook al heel lang met één en dezelfde vrouw gewoond. Met wie heb ze dan samen gewoond? Met de mam. En tot wie lang heb ze dan met de mam samen gewoond? Tot 1 mei van vorig jaar. Toen is mij de man gestorven. Oh, ik ben zo alleen. Ganz alleen. Nooit met jij. Kom nou maar. Oh, Ria, weet ze, ik moest immer dan aan dat liedje denken. En weet ze wat dat liedje van... Een man weet niet wat hij mist. Dat ken ik. Pas als het er niet meer is. Ja, zeg maar hoe dan die weet ken. een man pas wat hij mist. Als het er niet meer is. Oh, echt gewoon. Ik wist me geen raad, hè. Opeens wat de man doet. Kent dat nu, hè? Maar ik hoop toch wel dat ze nu hun rust heeft gevonden. In de natuur. Is ze dichtst op zijn natuurbegraafplaats begraven? Kent ze dat? Ja, och, dat vind je schoon. Ja. Dat vind ik richtig schoon. Dat het zo echt in de natuur, zo, hè, tussen Ja, het is heel erg jammer van de mama, maar nu heb ik dich, ja. En nu ongeveer ik het vermaken, hè. Ja, hier in Houten, prachtig dorpje, hè, met een schoon omgeving en alles. Dan gaan we toch gelukkig werden, hè, Ria. Nu kijk toch eens wat een hoed, zeg. Ja, Kunstje. Die kijkt zo anders uit op dat kar, wat steeds meer uitbreidt. De notenweg wat immer maar breder wordt. En daar is zo'n grote groen opslag was. Moet er zo een paar van die komen. Ja, we liggen juist al dat zo'n schwan uitzicht nu eens. Nu ben ik niet kwalijk. Ja, daar moet ik die vraag gelegen geven. Dat kent inderdaad minder, ja. Maar het gaat toch om Houten zelf. Houten, een prachtig dorpje, Limburgs dorpje. Heel net dorpje toch, Ria? Schwan, gang eens kijken onder het viaduct. Oftewel de gemeentelijke startplaats. Man doet een pupsjes en zapen. Het is niet zo goed, hè? Ria, onder de autoweg over Onne te komen. Het gaat zich om ons eigen huisje hier in Houten en een prachtig tuintje met die schoon bloempjes en alles. Kijk toch eens. Daar gaat het toch om, Ria. Schwan, Nee. ja, als ik heel eerlijk nog zie, ik vind het eigenlijk een beetje saai. Of eigenlijk zelfs dwaas, als ik het mag zeggen zo. Dwaas? Wat is dan dwaas? Ik hou gedacht het meer decoraties. Decoratie? Ja.
Tenminste toch niet zo'n tuinkabouter, hè? Met een scharkerk en een piepje in de mondje, hè? Kijk eens in de spiegel. Als u zit een tuinkabouter. Nee, weet je wat ik altijd schoon heb gevonden? Wat ik altijd voor gedrukt van een schoon meulke in de tuin. Oh, dat vind ik prachtig, echt hoor. Een meulke? Ja. Dat vind ik steeds schoon, een meulke. Ja. Een meulke? Dat is het. Ja. Weet je, ik heb een brief gekregen van de gemeente, daar hebben we gesproken van een meulke. Daar ligt achter. Kom, zet ik even. Wil ik de brief even verordenen, Ria? Niet weggaan, hè? Godsgeloeid, wat een rotzooi, wat ligt dat heen? Wat doe je nog, wat? Ria, was het toch eens opruimen hier? Wat een troep zeg. Wat is dit? Oh, wacht, dat is wel van de gemeente, maar dan kan ik hem niet lezen. Ben ik met een bril weer kwijt. Heb ze met een bril, waar is de bril? Verdomme. Ria, mag ik alsjeblieft die bril even lenen? En voor mij is zoek. Ik ben wel voorzichtig. Wauw, zeg. Nou, Ria, doe eens dat. Geachte heer Grasvelder. Ha, dat ben ik, ja. Van de gemeente. Zoals u wellicht bekend is, doet onze gemeente intensief aan energie, blablabla. En wij van de firma Holten, verzorgen dit traject. Nu kumpen. Onze firma zoekt uit waar wij molentjes kunnen plaatsen. Volgens vastgestelde normen, voorwaarden en coördinaten. Dit luistert heel nauw. Luister. Ook uw kavel komt hiervoor in aanmerking. Als na meting blijkt dat we op uw kavel een molentje kunnen plaatsen, dan zullen wij u een aanbod doen waar u geen nee tegen zult. Zie maar krievelijk gedoet. Wij zullen vrijdag 24 januari omstreeks 20:30 bij u komen meten. Hoogachtend Harry Wintjes, Sjefke van der Molen. Oh, hé, dat is vandaag. Is dat vandaag? Ja, dat is... Dat is... Hallo? Hallo? We staan aan het poortje. Hallo? Hallo, kan u even openkomen doen alsjeblieft? Hallo? We staan aan het poortje. Ah, hallo. Hallo. Goedenavond. Harry Wintjes is de naam. Hallo. Grasvelder, aangenaam. Hallo, grafkelder. Nee, sorry, niet grafkelder. Grasvelder. Ja, gasmelder, dat zei ik al. En dat is de assistent, Sjefke. Sjefke van der Molen. Oh, goedemorgen. Goedenavond, hallo. Wintjes is de naam. Sjefke van der Molen. Luister meneer, als het goed is, hebben u een brief gekregen van de gemeente. Dat is hem. Ja, precies, dat is hem. En daarom zijn wij nu eventjes hier. Ja. We komen even de hoofd... Hallo, meneer Grafkelder. Nee, sorry, Grasvelder. Ja. We komen even de hoofd even opmeten. Kijken of er eventueel mogelijkheden zijn voor een molentje. En dan gaan we dadelijk even bespreken wat het gaat worden. Dus als u even aan de kant gaat staan, kan u dit even vasthouden. En chef, wat denk je ervan, jong? Wat komen die Even meten. Moet meten zweten. Hier, pak Die aan. komen kijken of ze dat moeilijk kunnen Achter. Stop! Leg hem maar neer. 3,60 meter. Ga eens even staan hier, een beetje in de midden. Ja, maar dat... En dan in de lucht. Even een beetje draaien. Wacht even kijken. Wist je maar? Even kijken naar de windrichting. Zonnestand. Maar even deze kant even kijken. Stop ernaast. Wist je maar? Draaien. Ah, is goed. Wist je? Luister, meneer Grafkelder, een proficiat. Uw hoofd is geschikt voor een molentje. We kunnen hem erin zetten. Ja,
Dus zullen we dat dan maar doen? Ja, dat is goed. Ja, ik kan niet nu, hè. Ik heb hem niet op de auto liggen. Hè. Maar wat denk je ervan? Nou, ik heb eerst een vraag. Zeg maar. In de brief was sprake van een aanbod. Ik bedoel, levert het misschien nog iets op? Ja, natuurlijk levert het wat op. Het levert van alles op. Maar dan moeten we even bekijken hoe hoog dat het molentje moet worden. Het is heel simpel eigenlijk wat het opbrengt. Hè. Iedere meter aan molen is 4,500 euro. Dus zeg maar. Ja, Hoe hoog kan die worden? zo hoog Zo mogelijk. hoog mogelijk. Oh, chef, wat denk je? Wat kan hier erin? In de tuin, 3,60 meter. 100 meter? 100 meter. Wees het wel 100 meter kan het. Ja, dat lukt wel. maximaal. 100 meter zullen we die doen dan? Ja, en als u even... 100 keer 4,500, kom maar af, 4,5 ton. Gaat het, grafkelder? Gaat het? Alles in orde? U zegt steeds grafkelder, maar het is grasveld. Ja, dat zei ik al, gasmelder. Maar als u zegt van we gaan het doen, dan moeten we even een contract opstellen. Hè. Ja? Ja, graag, ja. Perfect. Even kijken. Kom eens even hier staan, grasmelder. Schrijf ik even de naam op. Grafkelder. Trouwens, u bent niet van hier, geloof ik, hè? Of ik van hier ben? Nee, ik bedoel, waar heeft u eerst gewoond? Oh jong, ik ben geboren en getogen van Remun. Remunt. Ja. Hé Harry, Ja. dit is voor een munt. Voor een mond? Oh, we hebben vroeger nog eens een date gehad met een afschuwelijke griet en schuilte. Maar wat zag dat? Peter, wat zag dat? Och, Ria zag alleen maar dat er dicht nog kind vervreugde. Oké, perfect. Alle staat, die is van mij. Alle staat op papier. Dus achter een paar weken, dan komen we terug en dan komen we dat dingetje eventjes hier in de tuin zetten. Maar moeten we eens even luisteren, meneer Grafkelder. Voordat we dat molentje kunnen plaatsen, moet ik u wel nog even een paar tips geven. Hè. Want het is toch niet zomaar iets, zo'n dingetje in de tuin. Als het molentje draait, hè. Ja. En u gaat in de zon zitten, moet u nooit op het zuidoosten gaan zitten, want met de slagschaduw van de molen, dan lijkt u me dadelijk op in de zeebrief dat we van die streep op het kop. En dan nog eens iets, hè. Als u een toepetje op de kop hebt, hè, dan zou ik dat maar even goed vastplakken als de molen draait, want anders is het vette pech. Toepetje weg. Of op de kop vast niet, ik ken ook. Ja. Pap. En dan nog eens iets, hè. Als u nou een hond heeft, hè. Ik heb er nog nergens gezien, maar stel u even een hond, hè, met van die grote flamoren aan die molen draait, hè, dan kan het zomaar zijn dat die hond zo hup, uit de hoofd waait, ploep, bij de buren in de hoofd. Maar daar hebben wij van de ferm iets op gevonden. Dan krijgt hij van ons een drone die bij, dan kan hij zo hoep, bij de buren de hond oppikken en dan zo hoep, ploep, terug in uw eigen hoofd gooien. Hé, maar luister even. Even alle gekheid op een windmolenstokje daar. Vanaf nu af aan, hè, meneer Grafkelder, hè, dan zal het u... U blijft maar... Ja, ik weet het wel. Zal het u financieel voor de wind gaan en voelt u het in de rug, hè? Dus, financieel dan, hè. Dus achter een paar weken dan komen we even terug en dan zetten we de dingen even in de tuin. Ja. Dank u wel, hè. Dankjewel, hè, Grasmelder. Tot ziens, hè. Mevrouw, u ook bedankt voor de koffie, ja. Ja, dankjewel. Hoi, nou, we zijn weer weg. Ik ga over een paar weken daar afkomen. Hoi, nou. Ik ga een scharetgerecht maken. Hartstikke goed. Manko's lekker koken. Wat kun je lekker smaken?
wacht even. Oh, doe is het. Oké. Ja. Zeg Peter, we moeten eens even met die kant. Wat hebben ze ons nog een flik? Rustig. Rustig. Wilt je gaan drinken? Dan stop je. Maar wat hebben ze ons nog gemaakt? Wat gemaakt? Wie kent ze ons dat nou aanhouden? Wat heb je het over? Ja, hier in de gezet. Ik mag toch hopen dat die aankondiging van de gemeente in de gezette grapjes of niet? Ja. Zo'n slag van de meulen. Oh, dat ja. Hoe zet er niks Nee, Loester. Een hele grote line. Grote line? Wie kent ze ons zorgen? Flik en dat midden in ons dorpje. Het gaat niks Mensen gebeuren. spelen van jongens. We zetten de tuin op in die tuin. Zo is dat. En die houten weer bezat. Zeker. Goed vertellen. Loester, het zien. Weg met die meulen! Weg met die meulen! Ik word ook... Wat is het voor waanzin? gas! Het is toch... Kom, we zetten die Kom over een paar weken maar Niks terug. ervan. Echt niet. Anoe. We zetten ons hier de tuin. Wat? Zo, hier. Ja, maar zeg, dat kent toch zomaar... Dat geeft zeker. Hallo, Was ze een zeer? Zo. Was precies. dat is toch waanzin? Doe ik een tas voor. Geef nog het pilsjes. Ja, Ja, handel maar. kom maar een paar weken... Weg met dat rotzooi. Nee, niet. Maar. Peter, Wat komen die doen? Och Ria, dat zijn gewoon lui van dorp, die hebben op internet een tent gekocht. En dan hadden ze mij gevraagd of ze hem kunnen uitproberen hier in de tuin. Ja, trouwens, hier bij de post zo'n een paar raadbrieven. Moest ik kijken. De AOW en het pensioen van de man, die wordt nog gewoon doorbetaald. Dat is toch raar, hè? Oh, ja. Ja, daar moet de belastingman nog eens bekijken, ja. Dat klopt wel. Ja, hier, en er zit een rekening bij voor graafwerkzaamheden ten behoeve van het aanleggen van een viever. Maar ik zie niet ook nergens een viever. Alleen een opdracht. Een opdracht? Ria, dat is magnifiek. Ik heb die firma maar al eens gebeld, hè? Wat heb ze? Dat is dan toch ook een misverstand, Ria? Ja, dat dacht ik ook, daarom Ja. heb ik maar gebeld. Hè? Maar ze beweerden toch bij Warrenleer dat ze een gat hadden gegraven van 2 meter diep. En 1 meter breed. En 2 meter lang. En wel op 4 mei van het vorig jaar. Wat ligt tegen mijn spullen te nazen? Dat gij te weten, hè? Ik moest erop Maar ruimen. bewees u niet met, dat zijn toch 10 zaken niet, Ria? Ik moest Ja, ik erop. moest opruimen. Luister het zien dat mijn man nog nooit geplekt wordt, maar lieve god, zeg, dat zei je. Oh, dat geeft mis, dat geeft niet gewoon. Hallo, daar zijn we. Kom eens. Weg met die meulen! Weg met die meulen! Geef meer gas! Geef meer gas! Meneer Kafkelder, wat doen al die mensen hier in de tuin? Zo kunnen we toch helemaal niet beginnen met het project? Dat is veel te gevaarlijk. Weg met die meulen. Weg met die meulen. Geef meer gas. Geef meer gas! Hallo, luister. We hebben afgesproken dat hier die molen zou komen. Ja, maar je kent die niet shoppen, gewoon. Ik heb wel. Je kunt geen Er staat meulen. op papier aan. 61, 42, 39, 14, Oosterlijn, Noorderbreed. Hier komt de molen. Je kunt geen meulen. Jawel. Nee. Stop even. Even overleggen, ja? Luister. Plaats je hem hier, dan hoef ik ook nog naar de helft van het geld. Ja, hallo, meneer Glasmelder. We zijn niet op de markt, zo gaat het niet. We hebben afgesproken dat hier die molen komt. En als die molen hier niet kan komen, dan komt hij er niet. Ja, dus hier kan er niet komen. Nee, hier niet. Nee. Dat is niet. Nee, ik heet het niet. Luister, geen molen, geen knaken voor ons. Geen molen, geen knaken voor u. Ik weet genoeg, we zijn er klaar mee. Het project gaat niet door. Meulen! Geef meer gas! Peter, bedanken, jong! Oh, wat maakt
maken de lui met de glas niet. Verschrikken, ik word zo goed. Peter, ik denk dat ik zich ook heb leren kennen. Ik ga hem terug naar Romein. Ja, dat duidt me dat Ria ook wel zo stierlijk vervelend. Ze vindt me zeker lelijk, stom en raar. Ja, hallo, zo waren we nooit een liefdespaar. Alles gaat missen, het gaat niet goed. Wie ik ook mijn best doen, ik schaam me nu dood. Ik smiet constant mijn eigen route in. Dat heeft toch allemaal geen zin. Ik smiet constant mijn eigen route in. Ik vind geen einde, ook geen begin. Oh, mama. Du hebt me wel immer gesteund, hè. Du was immer mijn reddende engel, hè, mama. Maar mama, ik heb dich nu toch ook kunnen redden. Du kriegst geen windmeulen op de boek. Weet je wat? Ik plaats wat in een hele chique vlinderstrook. Oh, wat heb ik toch gedaan? Oh, mama, ik mis dich toch zwaar. Oeh, jongens, wat een arme hals wat ik dat zeg. Maar ik gelukkig niet is weg. Echt waar, ik kreeg die €15.000 niet opgeknooid. Daar kan ze toch nooit genoeg van krijgen, hè?